dit via mijn winkel. En voorheen dan bakte u spakenjeren in die jongetitolen begon. En nou ben ik eigenlijk stoppen, maar ik heb er nog een paar van die speciale klantjes. En die komen dan nog en ik zorg altijd dat ik wat in huis heb. Als er nou eens iemand binnenkomt om een paar ballen, dat kan ze nog krijgen. En verder ik maak me er net druk meer om. Ik bedoel net meer voor thuis. Juist. Je hebt een beetje voor de hobby erbij eigenlijk. Nou ja, met meer zijn als sociaal werk hast dan als handel. Want het levert natuurlijk net volop. Wat er nog stiert, nou ja, dat is van toen ik stappen ben en ik laat het mooi staan, want dan liekt het nou wat. Je bent wel een vrij legendarisch figuur in Rieën, hè, heb ik begrepen. Nou, dat weet ik net. Onder meer maar de kroket-interventie. Ja, dat weer. Nou, het weer gewoonte. We kregen als het leid werd om jou wel een kroket. Nou, burgemeester Bosma die viel er net zo vol voor, want die had een hekel aan als de mensen zitten te eten, want dan gewoon de aandacht voor het onderwerp vaak wat vet. En nou, die schafte dat ook. Maar toen hebben we op een jaar begonnen om zo'n uur al bij de commissie Financiën. En toen werd dik al wel van, nou, ik denk, ik steek even een uur en ik haal in door de snickers op. Nou, ik ging aan het uitdelen en de burgemeester zei, meneer De Vries, wilt u daar direct mee ophouden? Ik zei, nee, we krijgen zin aan wat. Nou, fijn, ik moet dan maar stoppen nou. En toen, vanaf die tijd, toen ben de kroketten weer omkomt. En we krijgen het nog en nog. Dus dat zou ik haast wel missen.